Hij is geliefd, prins Klaus, de sympathieke prins die in het openbaar zijn knellende stropdas afwerpt. Maar hij was ook de ambitieuze diplomaat die in 1966 hier vlakbij in de Westerkerk zijn jawoord gaf aan de kroonprinses van Nederland. En daarmee een veelbelovende carrière verruilde voor een bestaan in de schaduw van de troon. Hij werd ook de zieke prins, stram en depressief. We proberen na te gaan aan de hand van gesprekken met familie, vrienden en collega's van Klaus van Amsberg hoe hij opgroeide. En hoe hij leeft en werkt tot op de dag van vandaag in het glazen huis van Oranje. Een jeugd in Afrika, ver weg en vrij. Maar zijn geboorteplaats is het Noord-Duitse dorpje Hietzacker aan de Elbe. Klaus Georg von Amsberg komt hier in 1926 ter wereld, telg uit een adellijk geslacht. In deze crisistijd woont het gezin in bij oom Julius en tante Annelie. Die laatste blijkt nog steeds in het huis te wonen. Ja, ich habe ihn kennen, wie er 4 Jahre alt war, glaube ich, kennengelernt, wie ich hier 3 Jahre alt war. Ja. Gut, fröhlicher, dieser Junge war er. Ja. Viel weiß ich ja nur auch nicht, so wie er klein war, weiß ich nicht so sehr viel. Ne? Ja. Und ich ging ja bald nach Afrika dann. Aha. Weil mein Mann das übernahm dann nicht mehr, konnte Amtsberg nicht mehr hier machen. Da übernahm mein Mann die Wirtschaft hier. Ja. Nicht? Mit welchen Erwartungen ist die Familie von Amtsberg nach Afrika gezogen? Ach, ungern natürlich. Ach Gott, war das doch unsicher in der damaligen Zeit, auch irgendwie unsicher vielleicht doch etwas war. Er hatte zwar eine Anstellung, aber mit den kleinen Kindern wollte sie natürlich lieber in Deutschland bleiben, meine Schwägerin, nicht? Ja. War ja klar. Gedwongen door de slechte economische omstandigheden in Duitsland zoekt vader von Amsberg zijn heil in Tanzania, een Duitse kolonie. Hij runt er een koffie- en sisalplantage. En hier groeit Klaus op, als enige zoon in een kinderrijk gezin. Een vrij en zorgeloos bestaan. Maar voor een goede opleiding wordt hij naar Duitsland gestuurd. Hitler-Duitsland inmiddels. En met 2 zussen trekt hij in bij zijn oma in Bad Doberan aan de Oostzee. Ja, ze woonden hier, hast du sicher gesagt, schräg gegenüber. En we verbrachten onze ganze Zeit zusammen. Nicht? Wir waren zusammen in der Schule und wir waren zusammen am Strand und wir haben Schneeballschlachten gemacht und Klaus war ein ganz schöner, ja, wie soll ich sagen, ein ganz schön frecher Knabe. Da sind jetzt gerade Leute wieder eingezogen. Also das ist das Haus, wo Klaus und 2 von seinen Schwestern mit der Großmutter zusammen gewohnt haben. Hat uns zum Beispiel eine kleine Episode. Einmal spielten wir irgendwie Indianer oder sowas und da hat uns Klaus beide an einen Baum gefesselt. So als Squaw, nicht? Und er wollte uns dann später, weiß ich, umbringen oder was er wollte. Aber jedenfalls, er lief weg und ließ uns da stehen. Oh, ich weiß nicht, wie lange wir da gestanden hatten, ehe wir uns befreien konnten. Ja, nee, aber sonst, wir haben also viel Spaß zusammen gehabt. Und dann musste er ja weg, weil die Oma, die schaffte das nicht mehr mit ihm, ne? Nein, das ging nicht? Nee, er brauchte eine männliche Hand, glaube ich. Tucht en orde worden hem bijgebracht in een kostschool in Misdroy, nu Polen. En dan, in 1943, roept zijn oma hem weer terug naar deze plaats, Bad Doberan. Hier bezoekt Klaus het gymnasium en we ontmoeten een oud klasgenoot met wie Klaus ook in de Hitlerjugend zat. War es so, dass das wirklich alle Schüler auch in der Hitlerjugend waren? Mussten. Ja. Mag sein, dass da eine oder andere nicht gewesen ist. Das wissen wir nicht. Nicht? Man musste in die Siedlung. Man musste. Ist es auch so, dass die meisten auch wollten? Also eins kann ich fast mit Bestimmtheit sagen, Klaus von Amsberg nicht. Der musste. Aber ich muss sagen, wir waren begeistert. Sie waren begeistert? Ja, wir wollten fürs Vaterland sterben und so weiter. Ja, das war so die Grundtendenz. Was ist der Grund dafür, dass er das nicht hat? Es war schon eine gewisse Distanz da. Ho, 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 ho.
Nein. Ja, das ist nun neu, nicht? Da vorne stand der Katheder. Und dann standen ja so ähnliche Tische und dann die Bank dahinter. Er konnte sich nicht so richtig integrieren. Warum nicht? Ja. Er hat sich distanziert. Er hat sich distanziert. Ja, ich weiß nicht, wenn das jetzt nun noch mit aufgenommen wird, gesagt, ich würde sagen, wir waren ihm nicht gut genug, nicht wahr? Er passt nicht so in seine Gesellschaft, in seine. Ja. Er fühlte sich besser als seine Mitschüler. Weil? Warum? Weil er vom Adel war. Hier ist Herr von Amsberg. De puber Klaus wordt verliefd op Lil, maar die ziet niets in hem. Lil interessierte zich furchtbar voor Kraft van Walzer. En war aan Klaus eben niet interessiert. En daar hebben we ihn mal aufgezogen, bij Tante Muschi vorm Haus, werde ik nie vergessen. Daar war er so 15, 16 Jahre. En daar hebben we gezegd: bij Lil kannst du nicht landen, wie man so schön sagt. Und da hat er sich so, ich bin ich auch gar nicht interessiert. Ich heirate mal groß oder gar nicht, hat er da gesagt mit 15 oder 16. Wir werden endlich Soldat. Endlich können wir was fürs Vaterland tun. Wir wurden Marinehelfer und gingen nach Kiel. Ja. Was machten Sie da? Morgens hatten wir Unterricht, nachmittags hatten wir Geschütz exerzieren. Und wenn Alarm war, mussten wir schießen. Schüler? Wie alt waren Sie denn? Oh, was war ich? 16, 17. 17, ja. Und mit dem Flak haben Sie geschossen auf? Auf die Engländer. Amerikaner. Auch Klaus? Auch Klaus. Dass der da große Freude dran hatte, glaube ich nicht. Ich glaube auch, er hatte Schwierigkeiten, so sich etwas unterzuordnen. Generell, nicht? Nicht nur beim Militär oder wenn das so war, sondern generell sich unterzuordnen, nicht? Vielleicht dachte er, ich bin was Besseres. Ich weiß es nicht. Het laatste oorlogsjaar is aangebroken als Klaus in Berlijn wordt ingedeeld in een panzeropleidingsbataljon. Na enige omzwervingen komt het bataljon in maart 1945 in Noord-Italië aan. Klaus lost waarschijnlijk geen enkel schot. Europa is bevrijd. De Weermachtssoldaat van Amsberg meldt zich vrijwillig als krijgsgevangene bij de Britten, die hem in Engeland aanstellen als tolk-vertaler. Zijn ouders heeft Klaus dan al bijna 10 jaar niet meer gezien. De gezinsleden vinden elkaar na de oorlog terug hier in Hietzakker, in Noord-Duitsland. Alle bezittingen in Tanzania zijn ze kwijt, maar ze hebben de oorlog overleefd. En ze vinden onderdak bij familie, in dit huis, van onkel Julius. De von Amsbergs proberen een nieuw bestaan op te bouwen. Alleen van Amsbergs waren 9 personen, niet? Die Eltern und 7 Kinder. Das Haus war übervoll. War sehr anstrengend. Also für die Familie von Amsberg war es auch schwierig? Natürlich, sehr schwierig war es natürlich auch für sie, nicht? Das ist ja klar, nicht? Das ist ja verständlich. Nun, wie er gestorben war, der Vater war ganz schwierig und meine Schwägerin, nicht? Es war hier in der Nachbarschaft beim Grafen Bernsdorf in Jasenbeck eine Treibjagd auf Hasen, glaube ich, vor allem. Und plötzlich kamen eben die Treiber, der kam wieder und sagte, oh Gott, furchtbar, Herr von Amsberg ist tot umgefallen. Der hat wohl einen Schlaganfall schnell bekommen. Und darauf sind die anderen natürlich alle hingegangen und haben ihn gefunden. Und er war eben hingefallen, hat wohl einen Schlaganfall gehabt. Een van de laatste foto's, waarop vader von Amsberg en Klaus nog samen te zien zijn. Klaus kiest voor een diplomatencarrière. En zijn eerste post is Ivoorkust, in Afrika.
Daar raakt hij bevriend met een collega uit Israël. Mr. Primor, was Prince Klaus in fact the first German you met? Oh yes, absolutely the very first German I ever met. And I didn't want to meet him. Because I didn't want to meet any Germans. When did you first meet him? I met him in 1961 when I came to the Ivory Coast. This was more or less my first post in the diplomatic service. And one day I received a phone call, and it was him. He said, can I stop over at your house and have a drink? And then I was more than embarrassed, and I was really angry. I mean, this guy is really exaggerating. And my wife said, but who is this fellow? What does he want from us? And he came, and he sat there, I think, until after midnight. And he had dinner with us, not because he forced his presence on us, but because very, very quickly he broke the ice with us. He came, and after a few minutes, he started talking about Nazi Germany, about the past, about his own past, about the past of his family, what his father used to think, what would have happened to his father if he remained in life. What did he say about the role of his father during the war? He said that his father was a member of a pro-Nazi organization in Tanganyika. And he thought that if his father would have been in Germany, would have lived all this, it could have been much worse. He said, I can't know, but I'm happy he didn't go through the experience. I don't know of any diplomat during my time in the Ivory Coast who was so popular in the Ivory Coast as Klaus was, even though he was not an ambassador. He was a second secretary. He was absolutely the most beloved foreign diplomat there, yeah, because they considered him to be sincere, honest about this. They, the local people? The Africans, yes. Also his colleagues? Yes. He was very popular among the colleagues. And among women? Well, that goes without saying, because he was a bachelor and so good looking. Yeah? He had lots of girlfriends. Right. This I don't know, because he was very discreet about that. He was very, very discreet about that. I mean, he never came to our home with a girlfriend. But that he was popular, that women would speak about him. Oh yes, very much. I heard about fast cars. Is that true? He did have a Porsche. That was true. And he liked hunting. I remember he used to go hunting, but he hunted crocodiles. Avi Primor vertrekt als eerste uit Ivoorkust. Hij wordt naar Israël overgeplaatst. In Parijs blijven hij en Klaus van Amsberg elkaar ontmoeten. Primor heeft er een appartement. En bovendien, als Jood weigert hij nog steeds voet op Duitse bodem te zetten. Hoewel hij later nog Israëls ambassadeur in Duitsland zal worden. Dit was your appartement here. This is where I lived here. Yes, on the third floor. Klaus' carrière verloopt voorspoedig. Zijn diplomatieke gaven blijven niet onopgemerkt. En zijn zelfvertrouwen is zo groot dat hij besluit om zich aan te melden voor de moeilijkste post in de Duitse diplomatie. De nog te openen Duitse ambassade in Israël. 65, I got a letter from him saying that his friend Rolf Pauls, who was to be the first German ambassador in Israel, has proposed to him to be number two. What is called a DCM at German Embassy in Tel Aviv. And he was so happy about it, and so were we. And he asked us to help him find a residence and all that. And we really started looking, my wife and I, for a convenient residence for him. In Tel Aviv? Yes. I have no doubt he would have been extremely important for Germany and Israel. And we were really busy preparing his arrival. And then I got another letter from him saying he will not come. And he said, well, because I met a woman that I fell in love with, and I know that this is going to be a very difficult affair. I'm not at all sure I will be able to marry her, but I will try as long as I can, even if I have to sacrifice my career for that, which I'm doing. And he renounced this appointment, which was so important for him. Weren't you surprised?
But of course I was surprised. I was waiting for him to come to Israel, and all of a sudden he tells me because of a woman he won't come. And at the beginning I didn't know which woman it was. Ja, het is een prachtig kasteeltje, Drakenstein. Een ongelooflijk gezellig klein kasteeltje. In haar gymnasiumtijd was ze al verliefd op het kasteel, daar woont nu anders. Maar daar reed ze wel speciaal langs om te kijken dat ik ook daar zou kunnen wonen. Dat was haar ideaal wel. Is het daar gekomen? En ze was er volmaakt gelukkig, maar het was eigenlijk heel klein. In die tijd had ik het gevoel, zij trouwt waarschijnlijk nooit. Helemaal dat kleine kasteeltje was op haar maat gesneden. Ze heeft op zijn school zich helemaal geprepareerd al op het feit dat ze koningin zou worden. En dat wil ze goed doen. Ze wil die rol goed spelen. Een beetje anders dan haar moeder gedaan had. Dat heeft ze ook wel verteld. En vandaar ook toen ze eindexamen deed, kregen we een opdracht om voortaan niet meer tricks te zeggen, maar koninkhoogheid. Er kwam een eens afstand. Toen is ze wel veranderd. I thought maybe she was a married woman or something. We didn't think in the terms of monarchy, you know, and anything. This letter didn't say who the woman was, and we had, of course, no way of guessing. Allebei hadden ze toen nog het gevoel, het kan niet. Een Duitser, het kan niet. En maar ze hielden van elkaar en dan ga je toch proberen of er niet mogelijkheden zijn. En toen hebben ze allerlei mensen, zouden ze gaan spreken. Die dag dat ze die fotograaf hun betrapte in het park daar, hadden ze ook afspraken gemaakt voor gesprekken. Kan het in Nederland? En ja, toen ineens kwam het in een stroomversnelling. En dat is in zekere zin toch fataal geworden. Alles is toen overhaast gegaan. He sacrificed his career for something which was totally unclear, which was totally insecure. It was not that he knew that he was going to marry the princess. He was almost sure it would be impossible to marry her. But he said he will try to the end, and even for the smallest chance, he will sacrifice his career. Klaus is op dat moment 38 jaar. Ambitieus in het diplomatenvak en ambitieus in de liefde. Toch is het de vraag of het ooit tot een huwelijk zou zijn gekomen zonder de foto's van John de Roy hier in de tuin van Drakenstein. Dat is de mening van dominee Kater, die het paar in die tijd van nabij kende. Dat had nooit mogen gebeuren. Ze waren echt bezig om de zaak te verkennen van kan het of kan het niet. Het was ook mogelijk geweest dat het hele huwelijk niet door was gegaan. Als ze die kritiek gehoord hadden die er bestond tegen dat huwelijk, is het denkbaar dat ze gezegd hebben, dan doen we het gewoon niet. Maar ja, dat is niet duidelijk geworden door die foto. Ze hebben geen tijd gehad om zich daarop te bezinnen. Wat moeten we in de eerste plaats stellen? Het huwelijk of het koningschap? Tot het Nederlandse volk spreekt Hare Majesteit de koningin. Het is voor mijn man en mij een grote vreugde u nu zelf de verloving aan te kondigen van onze dochter Beatrix met de heer Klaus van Amsberg. Ik ben blij dat ik mijzelf aan u mag voorstellen als de verloofde van prinses Beatrix. Ik ben mij wel bewust van uw gevoelens en van de moeilijkheden die hier voor velen van u aan verbonden zijn, na wat in het recente verleden gebeurd is. Ik begrijp en respecteer dit. Beatrix vroeg aan u, wilt u Klaus en mij trouwen? Ja. Wat zei u toen? En toen heb ik gezegd, principieel ben ik niet tegen een huwelijk met een Duitser. Ik vind het alleen moeilijk. Ik had liever niet gehad dat een Duitser was geweest, want dat geeft problemen. Ik was niet gelukkig mee met die keus. Want je voelde dit, ja, alle kanten komt straks de kritiek, dus ik vond het erg jammer. Maar ik zei, ik kan niet nee zeggen, want dan zou ik mijn
Ja, mijn geloof verliezen bij wijze van spreken. Ik ben tegen die ideologie. Ja. Van een Duitser moet je haten, niet alle Duitsers moet je haten. Dus ik wil wel met hem praten. Ik wil weten wat voor soort Duitser is die. En toen heb ik dus daarna eerst met Beatrix alleen laten, met prins Klaus erbij, een lang gesprek gehad op de Drakenstein. Maar dus, u had wel een paar ernstige vragen voor Klaus. Ja, en die vraag die gesteld was: wist u wat er onder Hitler zien gebeuren? Dat wist hij. Hij had concentratiekampen gezien vanuit de trein. Als hij naar het gymnasium ging in Berlijn, hadden ze hem wel concentratiekampen geweest. Die kon je blijkbaar vanuit de trein zien. He said maybe I was a bit too young to know all the details. But of course we knew what was going on. Even the young ones, of course we knew, even among soldiers, even though we lived under a steady, constant hate propaganda from the Nazi authorities, but we knew, and it did come through. Anyway, anyone who wanted to know, anyone who wanted to really understand what was going on, had all the means to know, in spite of the fact that we lived in a propaganda and terror regime, the way he put it. Wat ik vooral waardevol vond, dat was dat hij zelf bijzonder goed aanvoelde dat een eventueel huwelijk, het was toen nog eventueel, geweldige repercussie in Nederland zou geven. Dat een groot deel van deze volk dat niet zou nemen. Nogmaals, ze zeiden zo, het kan eigenlijk niet. Het ligt erg moeilijk. En dat voelde hij sterk aan. Wat Duitsland gedaan heeft, dat is zo afschuwelijk geweest. Ik kan niet zomaar binnenkomen van, ik ben jullie prins. Dat kan niet. Er moet heel wat gebeuren voor ze mij accepteren. En dat heeft me toen voor hem ingelopen. Ik dacht, dat is een man naar mijn hart. Moord aan Kater, Adolf Kater, ik geef de naam van Hitler als voornaam, Adolf Kater, en met je moffen spoelen enzovoort, pak je wel in je gezin, pakken wel. Fecaliën werden in enveloppen gesloten, de deur gegooid, en fijn, het is geen leuke tijd geweest. Het was een rel, echt. Klaus sent me an invitation, for me and for my wife, an invitation to come to the wedding. And we did prepare to go. We bought a present, we prepared the convenient dressing and everything. And then we heard that the Jewish community boycotted the wedding. We said, if the Jewish community boycotts the wedding, we cannot afford going to the wedding, even though we're supposed to come as private friends and not as official representatives of Israel or of Jews or anything. But we couldn't afford that. So I wrote him a letter, and I was coward enough not to say the truth. And I invented some pretext why I couldn't come. And he answered with a letter that simply ignored my pretext and said, of course you couldn't come. Once the Jewish community in Holland boycotts the wedding, you cannot come. Would you have come under those circumstances? I would have been very disappointed, he said. Dit is een duidelijke foto, bruidsmeisjes, kinderen en de dominees. Dan hebben we hier de ringwisseling. Ringen waren knap, maar het is toch gelukt. Deze gelukkige jonge mensen geloven dat ze deze liefde uit uw hand mochten ontvangen als een onmetelijk geschenk. Zijn u daarvoor intens dankbaar. Zij weten dat zij door de aanvaarding van het geschenk anderen hebben pijn gedaan. Zijn die niet in de roes van hun eigen geluk gedachteloos aan voorbij gegaan. Zij weten dat zij door de aanvaarding van dit geschenk anderen hebben pijn gedaan. Ze zijn hier niet in de roes van het eigen geluk gedachteloos aan voorbij gegaan. I think, if I may say that, which is not very polite maybe, but I think he had a lot of influence on the princess at that time. He tried to give her a lot
of his own experience, of his own knowledge. And I think she wanted to have it. My impression was that he exercised a great influence on her. Ik heb het idee dat hij in het begin wel gedroomd is misschien samen nog een ambassade zou kunnen gaan bekleden. Ik weet het niet hoor, maar die indruk heb ik wel eens gehad. Ze hebben nooit zo nadruk gezegd. Samen ergens op een ambassade te zitten. Op die manier het volk nog te dienen. En dan op die manier ook aanvaardbaar te worden voor het volk. He couldn't have been a German diplomat anymore. That's for sure. As husband of the Crown Princess. And I don't think he really meant that he could be a Dutch ambassador. I don't think that. But I do think that he thought of diplomatic missions. Ik geloof de beste tijd voor hem was geweest Drakenstein. Toen het koningschap nog verder weg was, ze allebei hun werk in Den Haag. Hij ging het ene doen en zij het andere doen. En dan kwamen ze weer terug op Drakenstein. En het ideaal met die kinderen in dat grasveld lollen met enzovoorts. Dat, ik heb ze wel gade geslagen. Ideaal samenleven was dat. Dat is dus zijn grote tijd geweest. In 1970 begint prins Klaus aan zijn eerste grote klus in Nederland. Hij wordt voorzitter van een belangrijke commissie, de NCO. De Nationale Commissie Ontwikkelingsstrategie. En die commissie is zo belangrijk omdat ze geld te verdelen heeft. De NCO kent subsidies toe aan ontwikkelingsorganisaties. Het is december 1970. De NCO wordt hier geïnstalleerd in het Tropeninstituut in Amsterdam. En op dat moment heeft vrijwel niemand in de gaten welke politieke gevaren er dreigen. Dit is Jan Jetten. Hij treedt namens de vakbond toe tot de commissie van Klaus. Ik werkte toen, voordat ik bij de vakbeweging kwam, te werken op een fabriek. Met een hoog CPN-gehalte. En daar hing een grote foto van hem aan de muur. En Klaus in SS-pak werd er toen bijgezet. En je kan je voorstellen als je uit zo'n situatie zo'n man ontmoet, dat je eerst even denkt van wat is dat voor vogel, hoe zit hij in elkaar? Ik vond het een hele betrokken, intelligente man, heel betrokken, ook echt gemeen betrokken. En het was ook de afdeling die lullen maar poetsen, dus het was geen theoreticus. Nou, hij wou ook echt dingen tot stand brengen. En daar werkte hij ook keihard voor, dus ik had vrij snel respect voor hem. Klaus als de nationale promotor van ontwikkelingshulp. Een invloedrijke positie. Maar binnen 2 jaar zou er alweer een eind aan komen. Oorzaak? Een omstreden subsidieaanvraag van het Angola-comité. Het was een uiterst gepolariseerde tijd. Hè? Dus mensen vlogen ook echt naar de strot om de ideologie. En hij was gewoon vanuit een stuk betrokkenheid bij de derde wereld, was hij in die situatie verzeild geraakt. Het Angola-comité ageert tegen de invoer van koffie uit Angola. Op dat moment nog een onderdrukte Portugese kolonie. Om actie te kunnen voeren vraagt het comité subsidie aan. Een politiek beladen kwestie. De NCO en haar voorzitter Klaus zitten er flink mee in hun maag. Voelde u toen ook dat politiek gevoelig lag? Dat dacht ik wel, ja. Heeft u daar ook voor gewaarschuwd binnen de NCO? Nee. Nee, dat heb ik niet. Waarom niet? Ja, achter, kijk, ja, wat zou een waarschuwing helpen? Het was links tegen rechts, bam. En Klaus zat ertussen? Ja. Ja, knap willen voor hem. Ondanks alle weerstand keuren Klaus en zijn commissie de subsidieaanvraag goed. Bepaalde media gingen dan toch heel scherp tegen de commissie in. Met name de Telegraaf is verontwaardigd. Premier Biesheuvel roept de prins op het matje. Hals over kop kreeg ik een telegram om te komen en zo. Dus, ja. Nou, we hebben daar dus... prins heeft overlegd en hij ging dus naar de minister-president om dat aan te horen wat hij te zeggen had.
Wat waren de consequenties na dat gesprek? Dat de commissie op non-actief kwam en dus eigenlijk ook niet meer bijeen geweest is. En ook, ja, dus eigenlijk op non-actief werd gesteld. En zo leidt het toekennen van subsidie aan het linkse Angola-comité tot de uitschakeling van Claus en zijn NCO. Het was niet een baantje, het was zijn manier om zijn leven inhoud te geven, denk ik. Ontwikkelingssamenwerking, en dan op die manier hier mensen vertellen over de problemen daar. En ik denk dat het heel pijnlijk voor hem is geweest hoe dat gelopen is, ja. Was er een officieel afscheid van Claus? Nee, was er niet. Waarom niet? Dat weet ik niet. Dat weet ik niet. Ja, ik vond het heel zielig. Je zag iemand even poem. Maar ja, goed, dat gebeurde wel meer in die tijd. Hè. Prins Claus is buitenspel gezet. Hij moet de baan die hem op het lijf geschreven is opgeven. En voor de prins, die zoveel plannen heeft, lijkt dat een drama. De journalist Arie Kuiper schreef verschillende redenvoeringen voor prins Claus nadat hij hem in 1975 een keer geïnterviewd had. Onderwerp van gesprek: ontwikkelingshulp. Hij had net al die problemen bij de NCO achter de rug. Was voorzichtig, was bang politieke uitspraken te doen, was bang opnieuw in de problemen te komen, zoals dat in die functie van toen nog niet prins gemaal, maar echtgenoot van de kroonprinses. Zo'n beetje over zijn linker en zijn rechter schouder kijken of de minister van Ontwikkelingssamenwerking meeluisterde. Was toch wel tamelijk openhartig, maar op zijn hoede. Ja. In het tweede deel van het interview begon ik over zijn ervaring in de derde wereld zelf als diplomaat van de Bondsrepubliek Duitsland. Hoe hij dat ervaren had. In Afrika heeft zich dat afgespeeld en daar heeft hij zich ook zeer met ontwikkelingswerk bezig gehouden. En toen ik over zijn ervaring in de derde wereld begon, toen zat er opeens een andere man tegenover me. Hij werd ontspannen, zijn ogen begonnen te glanzen en hij begon enthousiaste verhalen te vertellen over zijn ervaring in Afrika. En toen dacht ik meteen, daar ligt zijn hart, daar ligt zijn ziel, daar heeft hij de grootste belangstelling voor en daar kon hij ontspannen over praten, want daar waren geen politieke problemen verder mee verbonden. En toen dacht ik, na afloop, toch een beetje zijn roeping misgelopen. Hij had heel diplomaat in Afrika moeten blijven. En daar wist hij buitengewoon enthousiast over te vertellen. Could no longer be sustained. In that case, one was both either. Ik heb enkele redenvoeringen voor hem geschreven. Een beetje sport vond ik het, om af en toe eens te proberen hoe ver je kon gaan. Om een bepaalde uitspraken in de mond te leggen. Bijvoorbeeld? Ik heb er niet zo'n duidelijke herinnering meer over, hoor. Het is allemaal zo lang geleden. Maar bijvoorbeeld over dat verschil tussen het socialistisch en het kapitalistisch ontwikkelingsmodel. En wat nou het beste was enzovoort. En dat schreef ik dan in zeer terughoudende termen, schreef ik daar dan iets op. Maar dat ging dan gelijk fout. Dat werd dan geschrapt door de RVD en dan kreeg ik een totaal andere redenvoering thuis gestuurd. Dus dat was op zich wel een leuke sport. Maar ook daar werd mij weer duidelijk dat de positie van zo'n man hopeloos is. De koningin! Dit was een diplomaat die van de ene dag op de andere bij wijze van spreken als een vrij man krijgt in ieder geval een relatie met Beatrix. En komt dan plotseling in dat gareel terecht. Nou, ik zou daar persoonlijk ook gek van geworden zijn, denk ik. One common theory is that this man always had to stand in the shadow of the queen. Yes. And so he became depressed. Yes, I heard that. I couldn't witness that. I didn't see that. I mean, I never saw him depressed because of that. No. He always explained to me that this was going to be his role, that this is the way of life that he chose. I mean, that's why I said he never complained. No. But in fact, you say there's another reason. You say it's a physiological reason. Yes.
So that excludes any psychological reason. As far as I could judge, but I'm not a doctor. In 1982 wordt de prins voor het eerst ernstig ziek. Klachten van depressieve aard, zoals de officiële omschrijving luidt, leiden tot opname in de universiteitskliniek in Basel. Het is het meest verschrikkelijke wat een mens kan overkomen, zegt de prins daarover zelf. Later in de jaren 80 wordt hij verpleegd in Breda. En aan het begin van de jaren 90 hier in het Bronnevo ziekenhuis in Den Haag. En rond die tijd wordt ook officieel bekendgemaakt dat de prins lijdt aan de ziekte van Parkinson. Er is de theorie, ja, de man heeft zo lang in de schaduw moeten leven van. Daar zou iedereen somber van worden, of nog erger. Ja, ja, natuurlijk is er die theorie, maar ik denk dat zijn depressiviteit echt gewoon het gevolg was van een verstoring van die hormonen in de hersenen. Het is gewoon een lichamelijke ziekte, zou je kunnen zeggen. Een depressiviteit die komt doordat er bijvoorbeeld sprake is van een rouwproces, hè, of van andere zaken. Gedraagt zich over het algemeen heel anders, is veel milder, kan ook makkelijker behandeld worden. En hij heeft een zeer hardnekkige en ernstige depressiviteit gehad. En dat moet dus, zegt u, een scheikundige oorzaak, een lichamelijke oorzaak? Zeer waarschijnlijk wel, ja. Ja, dat lijkt mij voor de hand te liggen, ja. Ja, absoluut. En ook een andere theorie moet op de helling. Namelijk dat Klaus leidt aan de ziekte van Parkinson. Volgens de prominente Amsterdamse neuroloog Wolters, die de prins overigens niet zelf heeft onderzocht, gaat het niet om Parkinson, maar om de bijwerkingen van medicijnen. Bij Parkinson-patiënten zie je vaak dat er duidelijk effect is van medicatie, dat ze aanvankelijk beter gaan, dat de verschijnselen afnemen. Heb ik bij hem nooit heel duidelijk gezien. Je ziet dan na verloop van tijd bij de doorsnee Parkinson-patiënt dat de verschijnselen toch weer wat toe gaan nemen, erger worden, dat er eventueel toch andere klachten op kunnen treden, andere verschijnselen op kunnen treden, ook als gevolg van de Parkinson-medicatie, heb ik bij hem nooit iets van gezien. En dat doet me eraan denken dat het mogelijk ook heel goed eigenlijk zo'n bijwerking zou kunnen zijn van dit soort geneesmiddelen. Tegen depressie? Tegen depressiviteit, tegen ernstige depressiviteit. Kijk, hier heb ik namelijk mijn... Hier heb ik hem. Juist. Dit is het statieportret van Klaus. En dat, daar zegt hij zelf over, het is zijn eerste, het was zijn eerste. En hij riep toen meteen, dit is ook het enige wat ik wil, dit is hem. Hij was hier ontzettend gelukkig mee. En ik ben er ook behoorlijk trots op, dus dat zit wel goed. Hij lijkt goed, hè? Ja, zeker. De kunstenares Marthe Reuling kent Klaus en de koningin al 35 jaar. Zij bestrijdt het beeld van de tragische figuur. Het is een beauty. Ik vind hem nog een schoonheid. Het is een prachtman. Nou, dat hij echt is. Het is niet een... Het is een echt mens. Hij heeft niet hij trekt niet een groot scherm op om zich heen. Ik denk dat hij laat zichzelf wel zien. Marthe Reuling en de prins treffen elkaar regelmatig in de zogeheten paleiscommissie. We zitten met een ontzettend leuk stel mensen. Een mannetje of 13, denk ik. Koningin ook, uiteraard. En dan zitten we echt te brainstormen wat leuk is om in dat paleis te doen. En dat gaat lekker met rode wijn en veel gelach en ontzettend plezier. Eén